gezeten? Ja. Ja, dat zie ik. Zie je dat? Ja. Ja, dat zie ik. Ja. Hé, hey, maar het is eng, hè? Allemaal. Ja, nou, ik weet bijvoorbeeld niet of jij het hebt. Nee, ik weet ook niet of jij het hebt. Heb jij klachten? Nee, ik heb absoluut geen klachten. Nee? Omdat ik zag jou hoesten in je elleboog. Ja, oh ja, maar je bent niet kortademig of iets? Klink ik kortademig? Nee, kortademig. Nou ja, omdat je een beetje rood was aangelopen, maar dat is de zon toch dan? Ja, dat is de zon. Ja. En ik heb ook met de zon een beetje last van astma en dat soort dingen. Ja. Maar als ik echt iets voel heb, dan zeg ik het vaak niet tegen mensen. Dan wil ik ze daar niet mee lastig vallen. Nu niet of nooit niet? Nooit, oh. Nou, vaak niet. Vaak niet, maar nu is het wel belangrijk, hè, El? Ja, want de mensen zitten er ook niet op te wachten, want ik haal ook ziektes in klachten. Nou, ja. Zit jij erop te wachten, op al mijn klachten? Ik zit op zich niet op jouw klachten te wachten, maar ik zit wel, ik hoop wel dat mensen, en dan noem ik even niet specifiek jou, maar mensen over het algemeen dan wel melden dat ze het hebben of zich laten testen of iets dergelijks. Dat je wel je verantwoordelijkheid neemt. Nee, dat vind ik ook. Dat moeten mensen ook doen. Dat moeten ze ook doen, want anders lopen we allemaal gevaar. Ja. Dat is ook tricky. Ja. Ja, maar dan moet je dus invullen op die app. Maar dat is dus natuurlijk ook vrij griezelig. Ja, straks is er een datalek. Ja. Het zou maar zo kunnen, hè? En dan lekt dat naar bijvoorbeeld de sociale dienst. En die ziet dan weer dat jij, weet ik veel, illegaal weer aan het werk bent gegaan of iets dergelijks. Je trouwens wel lekker in je eigen kamer zitten bellen of ben je op je werk? Hè? Nee, ik ben... Ben je op je werk? Ik ben thuis. Ik ben thuis. Ben je thuis? Ja. Oh, zat een beetje uit jouw kantoor. Nee, ik ben gewoon thuis. Oh, nee, oké. Ja, ik ben ook thuis. Ja, ben je thuis? Ja. Heb je een nieuwe lamp? Is dat een nieuwe lamp? Ja, nou, dat was een nieuwe lamp. Had jij die altijd al, die lamp? Nou, ja. Nou, goed, ik ben eventjes, je bent niet thuis, hè? Nou, ik ben even een dagje naar mijn zus. Die voelde zich niet lekker. Oh. En ik had alleen maar kijken. En dit is de lamp van je zus? Zus dan? Dit is de lamp van Samira, ja. Heet jouw zus Samira? Waar is je zus dan? Ja,